Yes, het is weer tijd voor VI's ultieme voorbeschouwing en dit keer gaat hij natuurlijk volledig over de klassieker. We trappen af in de Kuip waar Jaap Stam en zijn aanvoerder Steven Berghuis hun plan samensmeden om Ajax te kunnen pakken. Vervolgens gaan we naar onze hoofdredacteur Pieter Zwart die aan de hand van zijn o zo geliefde tactiekbord en wedstrijdbeelden jullie haarfijn uitlegt waar de kansen voor zowel Ajax als Feyenoord liggen. En tot slot gaan we langs Marco Timmer die over de vorm praat van Ajax richting de o zo belangrijke klassieker. Maak iedere wedstrijd een plan waar je kan profiteren van de zwaktes van de tegenstander en probeer je eigen sterktes te benutten. Dat zal zondag niet anders zijn. Wat moet dat plan voor Feyenoord zondag zijn tegen Ajax? Nou, een plan, het zit hem in ieder geval in de uitstraling. Dus daar niet naartoe gaan met het idee we krijgen met 5-0 op onze kloten. Maar wel gewoon een wedstrijd van maken en geloven in de mogelijkheden die er toch altijd elke wedstrijd weer liggen. Ajax zit gewoon op dit moment heel goed in elkaar, denk ik. Alsnog geeft de ploeg wel ruimtes weg. En daar probeert iedere ploeg die tegen hun speelt van te profiteren. En daarin laten ze denk ik wel ruimtes omdat ze heel offensief spelen. Dus dat zijn een van de kansen. Nou, daar moet Feyenoord van zien te profiteren. En dan nog zijn ze natuurlijk geen favoriet. Daarvoor is het gat met Ajax ook te groot. Daarvoor zit ook een te groot verschil in de manier van spelen tussen beide teams. Maar je moet wel naar Amsterdam gaan met de intentie om daar in ieder geval een goed resultaat te gaan halen. En dan, dat moet met de borst vooruit, zoals wat Stam ook zegt. Je moet tegen Ajax wel durven voetballen en als je dat durft, dan krijg je altijd wel kansen. Je kunt zeggen van ja, tegen een ploeg als Ajax moet je dan heel compact gaan spelen. Ja, bij Vlagen zal het ook moeten en zul je daarmee bezig moeten zijn. Je zal ook moeten gaan durven voetballen tegen een ploeg als dat. En als je dat niet gaat doen, dan wordt het voor hen heel makkelijk in de zin van dat ze dus heel veel balbezit gaan krijgen. En dan kun je er voor jezelf heel moeilijk uitkomen. De kwetsbaarheid van Ajax ligt natuurlijk ook achterin. En dan met name aan de kant van Veldman. Dat zag je tegen Chelsea al. En dat zag je bij RKC, die deed het ook een aantal keer. In de eerste helft waarin Ajax echt te makkelijk over deze klus denkt. En dus krijgt RKC kansen. Zoals hier via Stanley Elbers. Dus ja, je moet wel Ajax pijn doen op het moment en de posities waar dat kan. Nou, Feyenoord heeft best snelheid voorin met Sinistera. Misschien ook wel Narsing, dat ligt eraan hoe Stam wil gaan spelen. Dus ja, je moet in ieder geval zorgen dat je zoals ze dat hier dan noemen, compact staat. Dat je de ruimtes klein houdt en het Ajax moeilijk maakt. En dan in de omschakeling proberen om ze pijn te doen. Ze laten wel ruimtes, maar aan de andere kant drukken ze je in fases ook, heb ik vaak meegemaakt, zo ver naar achter. Zijn ze zo dominant. Waardoor je eigenlijk 60, 70 meter van hun goal komt te staan. Dan kun je ze ook bijna geen pijn meer doen. Dus ik denk dat je als team zijnde wel redelijk toch ook spelers hoog op het veld moeten hebben. Die ook achter hun verdediging kunnen sprinten. En daarin 1-tegen-1 duels laten. Want ze willen graag 1-tegen-1 spelen. Dat zal ongeveer wel het plan van Stam zijn. Je hoeft er niet vanuit te gaan dat hij denkt, we gaan naar Amsterdam en we krijgen de bal en we gaan daar 90 minuten lang domineren. Nou, stel Feyenoord parkeert de bus, zoals dat dan zo mooi heet. Dan kan het ook nog wel zo zijn dat Ajax daar best veel moeite mee heeft. Want in Amsterdam denkt iedereen, dit wordt een walk-over. Maar zo zal het wel niet gaan. Normaal gesproken niet. Ajax heeft natuurlijk wel de spelers om in de kleine ruimte goed te kunnen spelen en kansen te creëren. Maar je moet altijd beducht zijn op zo'n omschakelmoment. En daar heeft Feyenoord dan ook wel spelers voor. Met Berghuis die een paas kan geven, met de snelheid van Sinistera. Met Narsing die volgens iedereen hier binnen Feyenoord weer langzaam naar zijn niveau gaat dat hij had toen hij naar Engeland ging. Die steeds directer begint te spelen. Ja, dat is wel de kansen waar je op moet hopen. Maar in ieder geval ook zelf in balbezit niet in paniek raken, maar gewoon proberen je spel te spelen zoals dat tegen Young Boys ook in de tweede helft gebeurde. Weliswaar stonden toen al 2-0 en weliswaar kregen ze dan ook de bal. Maar zo'n wedstrijd die kan natuurlijk ook 5-0 worden. Als je zo snel 2-0 achter staat, ook op die manier ook, dan kun je als ploeg je hoofd laten zakken en denken van het zal onze tijd allemaal wel duren. Maar Feyenoord heeft toch geprobeerd om er nog wat van te maken. Nou ja, dat zijn de kleine en de spaarzame lichtpuntjes waaraan Stam zich dan probeert vast te houden. En uiteindelijk is met vertrouwen, en je kunt altijd zeggen, en als trainer zijn, dan praat je daar ook over, je moet vertrouwen hebben, je moet vertrouwen. Uiteindelijk moet je vanuit je eigen kunnen uitgaan en moet je zelf als individu het maximale eruit proberen te halen en je niet gaan verstoppen. Want uiteindelijk als je dus eruit wil komen, dan moet je durven voetballen, dan moet je durven risico's nemen, dan moet je initiatief nemen. Want als je dat niet gaat doen, dan gaat je hele spel, en niet alleen van het elftal, maar ook van de spelers als individu, gaat eronder lijden. En voor Feyenoord weer een teleurstelling in de aanloop naar de klassieker van volgend weekend. Hoe gaat Stam ervoor zorgen om zo'n elftal zonder zelfvertrouwen echt weer dat zelfvertrouwen terug te geven? Ja, dat kan een trainer niet. Dat moet een elftal zelf doen. En dat kan door een goed resultaat te halen of door een goede wedstrijd te spelen.
Dat je als speler het gevoel hebt van we kunnen wel wat. Hè? Wat wij doen, dat kan wel tot iets leiden. Ja, en als trainer kan je alleen maar aangeven en die momenten laten terugzien waarop het wel goed gaat. En proberen de fouten die erin zitten, die eruit te halen. En dat is precies wat ze bij Feyenoord doen. De ploeg wordt natuurlijk vaak genoeg in situaties gebracht op het trainingsveld waarin ze moeite hebben. Nou ja, je hoopt als trainer dat het een keer eruit komt in zo'n wedstrijd. En dat is nog niet het geval. En dan word je natuurlijk ook niet geholpen door allerlei domme fouten. Dus dat is wel iets wat Feyenoord ook wel zou moeten uitsluiten in die arena. Dat je niet de fout in gaat. Ik kan me herinneren, vorig jaar was dat Sint-Juste na 5 minuten. Daarvoor Toornstra al met een idiote actie, wat ook rood had kunnen zijn. Nou ja, gisteren was het IE die een bal probeerde te vangen in de 16, wat er heel raar uitzag. Word je soms wel gek van, ja. Want het is natuurlijk niet alleen maar zo in de manier van spelen. Maar als je kijkt naar individuele fouten of dat we miszitten en niet adequaat optreden, dan is dat heel moeilijk te bevatten. En dan is dat ook heel spijtig om te zien dat je dus doelpunten op deze manier tegenkrijgt. En dan is het heel moeilijk om daar continu tegen te moeten voetballen. Om toch ook weer zelf zoveel doelpunten te moeten maken om toch winnend van het veld af te komen. Misschien is dat ook kwaliteit, maar je moet het wel uitsluiten. Dus je moet daar gewoon geconcentreerd zijn, maar niet rare domme dingen gaan doen. En proberen dat zo lang mogelijk vol te houden. En hopen dat Ajax dan wat gehaast gaat spelen, op zoek naar die goal en daarbij wat ruimte weggeeft. Denk je dat Feyenoord toch een beetje met knikkende knieën naar de Johan Cruijff Arena komt? Dat denk ik wel, ja. En dat kan ook niet anders. Maar dat is niet alleen nu. Dat is in het verleden wel vaker geweest dat Feyenoord daar naartoe ging en niet heel optimistisch. Koeman is nog een keer met 1-1 gelijk gespeeld. Een wedstrijd die Feyenoord wel beter was. Misschien ook wel vergelijkbaar met deze situatie. Toen kwamen ze ook terug uit van een vreselijk seizoen. Gaf niemand een stuiver voor de kansen. Maar toen speelden ze wel met die borst vooruit. En Koeman gaf dat ook aan toen. Dat weet ik me nog goed herinneren van geloof in jezelf. Ja, en dat leverde toen een puntje op. Ik denk dat zal morgen iedereen voor tekenen. Maar je moet er wel in geloven dat het kan. Goed, dat was het laatste nieuws vanuit Rotterdam. Dan is het nu tijd voor Pieter Zwart met zijn analyse over de klassieker. Ja, zondag is het tijd voor de klassieker. En gezien het grote verschil op dit moment op de ranglijst, Ajax staat bovenaan het linkerrijtje, Feyenoord staat bovenaan het rechterrijtje, wordt er eigenlijk een beetje misschien verwacht dat het een soort van walk-over gaat worden voor Ajax. En dat Ajax dit eigenlijk wel heel makkelijk moet kunnen winnen, zeker thuis tegen Feyenoord. Maar ik verwacht eigenlijk helemaal niet zo'n soort wedstrijd. En waarom niet, dat kan ik even uitleggen aan de hand van het bord en van wedstrijdbeelden. Ja, op het bord is Feyenoord in dit geval rood en is Ajax wit. En dit is een beetje de situatie zoals we Feyenoord dit seizoen veel hebben zien spelen, namelijk de aanvallers en aanvallende middenvelders, ja, die willen eigenlijk allemaal naar voren en de verdediging die blijft een beetje hangen. Nou ja, dit is wat extreem hoe groot er nu op het bord staat, maar soms waren de ruimtes echt daadwerkelijk zo groot. Daar hebben we ook wel eens beelden van laten zien. En als dit de wedstrijd wordt, ja, dan moet Feyenoord inderdaad bang zijn voor een nederlaag, want dan gaat Ajax hier een keertje onderuit spelen, komen een keertje spelen zoals Hakim Ziyech of hier Quincy Promes vrij tussen de linies of misschien hier Dusan Tadic en dan beginnen ze te lopen en spelen ze er doorheen. Maar als de wedstrijd tegen Young Boys iets heeft laten zien, is dat Feyenoord niet op die manier gaat spelen tegen Ajax. Want wat Feyenoord in die wedstrijd eigenlijk deed, en Stam was daar vooraf ook vrij expliciet over. We gaan niet uitstappen, we gaan niet te riskant druk zetten, maar we gaan eigenlijk met z'n allen terug rond de middenlijn. Dus dit is een beetje hoe Feyenoord in die wedstrijd speelde. Dus met 4 verdedigers. Nou, ze hebben ook een beetje spelers gespaard, of in ieder geval een soort van rust gegeven, waardoor ze hier waarschijnlijk hun beste verdedigers kunnen opstellen. Dan Leroy Ver vlak voor die verdediging. En dan hier Toornstra, hier Kukçu en dan Larsson en Berghuis als buitenspelers ook eigenlijk helemaal terug om die backs nog te helpen. En dan eigenlijk 1 spits, was in dit geval Sinistera. Dat kan in die wedstrijd tegen Ajax natuurlijk Nicolai Jurgensen worden als hij dan weer fit is. En dan is de kans denk ik best wel groot dat ze op die andere vleugel in plaats van Larsson met iemand met snelheid gaan spelen. Dus dat zou Sinistera kunnen zijn, maar dat zou ook Luciano Narsing kunnen zijn. Zodat ze vanuit deze hele defensieve organisatie toch ook counters kunnen plaatsen. En dat Ajax waarschijnlijk moeite gaat hebben, of in ieder geval meer moeite dan vorig jaar, om tegen dit soort teams er doorheen te spelen. Dat kunnen we eigenlijk het beste uitleggen aan de hand van Quincy Promes. Quincy Promes is tot nu toe vooral belangrijk geweest met doelpunten. En laten we eens naar een paar van die doelpunten kijken. Nou, dit is de wedstrijd tegen PSV. Toen Quincy Promes nog echt op 10 stond op het middenveld. Donny van de Beek staat eigenlijk al klaar als invaller. En hier zie je eigenlijk heel goed wat de specifieke kwaliteiten van Promes zijn. Dus hij komt niet per se in de bal. Niet per se is hij zich aanspeelbaar aan het maken. Maar hij loert eigenlijk continu op die ruimtes
in de 16 erbij komen. Hier zet hij de sprint, komt hij uiteindelijk vrij in die rug. En heeft hij precies het juiste moment om daar vrij te komen en dan af te ronden. En dat soort doelpunten heeft hij dit seizoen al best veel gemaakt voor Ajax. Door inderdaad in dat strafschopgebied te komen. Vervolgens daar op de juiste plek vrij te komen. Hier vindt hij heel makkelijk die ruimte bij Tadic. En krijgt hij hem mee en schiet hij hem echt knap binnen. En dat soort belangrijke doelpunten hebben we Quincy Promes dit seizoen al veel zien maken voor Ajax. En op belangrijke momenten ook. Want dit was natuurlijk een belangrijk doelpunt. Tegen RKC, dat was afgelopen week ook een belangrijk doelpunt. En tegen Chelsea maakte hij in principe ook een belangrijk doelpunt. Ja, hier heb je dat doelpunt tegen RKC nog. Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde soort moment. Net een beetje ruimte vinden in die 16 en dan binnenschieten. En dat is een specifieke kwaliteit. En tegelijkertijd zorgt hij met een nieuwe middenveld ervoor dat Ajax wat minder dominant is dan in voorgaande jaren. Het middenveld van Ajax, daar is natuurlijk veel over gegaan. Quincy Promes heeft er op een gegeven moment gestaan als nummer 10. En verdedigend kwam op een gegeven moment dat blok met Edson Alvarez en Lisandro Martinez. In de Eredivisie ging Ajax op een gegeven moment spelen met Promes dan op 10 en Donny van der Beek als een van de twee controleurs. En in topwedstrijden zagen we dat wat op een gegeven moment de Alvarez variant is gaan heten. En dan heb je toch een ander type spelers. We zijn ook een beetje naar de cijfers gaan kijken. En daarin zie je dat vorig jaar, en dat is natuurlijk helemaal niet vreemd, Frenkie de Jong ontzettend belangrijk was eigenlijk in de weg naar voren zoeken voor Ajax. Dus hij speelde heel vaak ballen richting de helft van de tegenstander. Heel vaak bereikte hij daar tegenstanders. Daarmee stond hij vaak een beetje aan de basis van de Ajax aanvallen. En als je naar de selectie van Ajax nu gaat kijken, komt eigenlijk niemand in de buurt bij het aantal succesvolle passes dat Frenkie de Jong vorig jaar richting die laatste gedeeltes van het veld. Dus dat was niet alleen naar de helft van de tegenstander, ook maar naar de laatste derde van de tegenstander, maar ook naar het strafschopgebied van de tegenstander, waren allemaal dingen waarin Frenkie de Jong bovenaan staat. En op dit moment halen Martinez en Alvarez, die halen die cijfers gewoon niet. En vorig jaar speelde Ajax met de nummer 10. En dat kon ook omdat Frenkie de Jong daar speelde, Donny van der Beek, die veel diep ging, veel in die 16 kwam, veel doelpunten maakte, vooral daar belangrijk was, maar eigenlijk extreem weinig passes verstuurde. Dus dat waren er een stuk of 20 per wedstrijd vaak die Donny van der Beek er verstuurde. Wat natuurlijk niet heel erg veel is voor een nummer 10. En je merkt eigenlijk dat die samenstelling op het middenveld voor Ajax nu langzaam een beetje een probleem begint te worden. En dat kunnen we illustreren met beelden van de wedstrijd tegen PSV. Hier zien we Ajax opbouwen. Natuurlijk de vaste patronen met in dit geval een bek erbij, waardoor je die 3+1 krijgt op het middenveld. Er komt nog wel die bal tussen de linies, in dit geval naar Tadic. Maar je ziet hier al dat Quincy Promes eigenlijk de meest diepe speler is en eigenlijk totaal niet aanspeelbaar is. Zoals ook Donny van der Beek dat vorig seizoen dus niet vaak was op die plek. En dat hij eigenlijk alleen maar in die 16 wil komen om die doelpunten te maken waarmee hij belangrijk is. Maar tegelijkertijd maakt dat het voor Ajax veel moeilijker om dat positiespel te spelen op het middenveld. Ook omdat er niet meer een Frenkie de Jong staat. Hier heeft Martinez in principe alle vrijheid. Treust een beetje met die bal en uiteindelijk gaat hij dan in dit geval breed naar Ziyech. En hier zie je eigenlijk alweer hetzelfde terugkomen met Promes, die weer de meest vooruitgeschoven speler is van Ajax. Niet aanspeelbaar is op die manier. En vooral wacht tot die bal eventueel in de 16 komt. Edson Alvarez zie je hier ook in de 16 staan. Maar als die twee zo ver voor de bal staan, dan zijn er niet heel veel spelers om te combineren. Ajax heeft er eigenlijk minder hier dan PSV. En dan verlies je de bal. En zie je die counters, waar natuurlijk ook veel over gegaan is bij Ajax dit seizoen, dat er heel veel ruimtes zijn. En dat is eigenlijk logisch als je weet dat Alvarez, Promes en Van der Beek eigenlijk allemaal graag in die 16 komen. En dat dan eigenlijk Martinez de enige is die die ruimtes bewaakt voor als de bal verloren wordt. Hier komt Alvarez naast die centrale verdedigers. En zie je ook weer hetzelfde patroon terug. Dus Ziyech heeft hier de bal. Promes maakt zich niet aanspeelbaar. Eigenlijk is Tadic vaak de enige die zich in dat soort situaties tussen de linies aanspeelbaar maakt. En Ajax raakt de bal weer kwijt. En dan is Promes ook steeds niet in een positie waar hij meteen weer druk kan geven. Waardoor het toch weer riskant kan worden voor tegenaanvallen van de tegenstander. En dat je daardoor ook een heleboel rommelige wedstrijden krijgt, waarin Ajax er niet echt in slaagt om, zoals het vorig jaar vaak lukte, meteen weer druk te zetten en vanuit balbezit echt te domineren. Hier weer een voorbeeld. Promes die zoekt meteen weer die ruimte achter die defensie. Dan Ajax zoekt het met de lange bal, verliest die bal en dan zie je hier weer dat die ruimte er is, omdat die middenvelders gewoon ver naar voren staan. En eigenlijk illustreerde deze wedstrijd tegen PSV, en hier speelt natuurlijk Promes, straks gaat natuurlijk waarschijnlijk Van der Beek op die plek spelen, maar die illustreerde dat nu je een andere samenstelling hebt op het middenveld, dat je eigenlijk misschien iets anders moet verwachten van de nummer 10 dan de dingen die Promes en Van der Beek daar brengen.
Omdat je misschien, als je 2 meer defensieve spelers daar hebt, heb je misschien meer een spelmaker nodig. En dat heeft Ajax op dit moment nog niet. En ook Feyenoord kan het Ajax op die manier moeilijk gaan maken. Wat we nog even verder kunnen toelichten bij het bord. Mocht Ajax op dezelfde manier gaan opbouwen als dat ze in de laatste wedstrijd tegen Chelsea deden, dan gaan we eigenlijk dit zien. Dus dan gaat Tagliafico, de linksback, die gaat vaak heel ver doorschuiven. Dan hier komt waarschijnlijk Promes te spelen. Die gaat hier wat meer aan de binnenkant staan. Maar zal misschien moeilijk bereikbaar zijn omdat die 4 Feyenoorders hier ervoor staan. Dan heb je hier natuurlijk Van de Beek op 10, Tadic vanuit de spits, Ziyech hier op rechts. Wat in die wedstrijd veel gebeurde was dat Dest vaak een beetje hier aan de binnenkant ging spelen. En dat Alvarez hier ernaast of hier tussen die centrale verdedigers kwam. Blind kan natuurlijk dan een beetje deze kant op en dan heb je hier Veldman. En ik denk dat we deze situatie veel gezien. Feyenoord speelt een beetje vanuit de man op het middenveld. Dus als Dest hier gaat staan, dan zal waarschijnlijk de linksmid daar de mandekking op overnemen. Niet helemaal doorgaan richting Alvarez daar. Hier zul je waarschijnlijk op Martinez ook mandekking zien met Toornstra. Toornstra die kan dat als geen ander de hele wedstrijd iemand voor de voeten lopen. Dus Martinez, die gaat waarschijnlijk weinig in het spel betrokken zijn. Heb je hier 3 tegen 1 in de opbouw met die spits die een heleboel meters moet gaan maken. En af en toe de buitenspelers die zullen proberen om die kant op te drukken, maar die vooral positie zullen gaan houden. Dan heb je hier eigenlijk spelers nodig, zoals Ajax. Vaak kwam dan Frenkie de Jong op deze positie uit, die dan indribbelt met de bal aan zijn voet en dan vervolgens deze paas kan geven richting een Promes die aan de binnenkant vrijkomt. Of bijvoorbeeld die paas kan geven tegen een Ziyech die hier vrijkomt. Maar eigenlijk is dit seizoen Daley Blind de enige die bij Ajax dat soort passes heel frequent geeft. En als Feyenoord erin slaagt om met bijvoorbeeld Berghuis die lijnen kan gaan dichtlopen, ervoor kan zorgen dat Daley Blind ook niet zo dominant kan zijn in de opbouw, dan gaat het voor Ajax best lastig worden om hier uiteindelijk door dat blok van Feyenoord heen te spelen. En dan gaat het best wel lastig worden voor Ajax om tot kansen en tot doelpunten te komen. En ik verwacht dan ook een wedstrijd waarin Ajax eigenlijk heel veel de bal heeft. Vooral ook hier die bal heel veel kan rondspelen, maar moeite gaat hebben om hier door eigenlijk dat totale blok wat Feyenoord hier gaat neerzetten, om er echt doorheen te voetballen en echt tot veel kansen te komen. Dus daarom verwacht ik een wedstrijd met weinig kansen. En tegelijkertijd gaat Ajax natuurlijk wel kansen krijgen. En dat heeft natuurlijk alles te maken met de organisatie van de Feyenoord-verdediging. Bij Feyenoord gaat natuurlijk achterin nog veel fout. En dat zie je vooral terug bijvoorbeeld in deze wedstrijd tegen Fortuna. En dat zit vooral in de samenstelling van die achterste 4. Wat je bij topteams vaak ziet, is dat die coördinatie van die achterste 4 heel goed is. Dus ze zullen allemaal samen op 1 lijn staan en dan op een gecoördineerde manier of met z'n allen teruggaan of met z'n allen vooruit gaan. En wat je bij deze wedstrijd heel erg zag bij Feyenoord is dat op dit moment nog een beetje ontbreekt. Dus het is eigenlijk ook onduidelijk wie leiding geeft aan die defensie, wie waar staat. Hier zie je Karsdorp helemaal uit positie, Haps uit positie, IE die eigenlijk alleen gefixeerd is op zijn directe tegenstander, Botteguin die achteruit loopt, maar eigenlijk niemand met zich meeneemt. En dan komen er zelfs voor teams als Fortuna op een gegeven moment ruimtes open te liggen waar ze van kunnen profiteren. En dat is niet alleen bij dit doelpunt het geval, maar ook bij de andere doelpunten die we nog gaan zien. Hier zie je nog een keer die 4 verdedigers die eigenlijk dwars door elkaar heen staan, waardoor uiteindelijk Fortuna daarin de ruimte kan vinden. Ook tegen Young Boys gingen natuurlijk weer 2 keer rondom die penalties fout, dat die verdediging niet helemaal goed stond. Hier heb je het nog een keer dat eigenlijk buitenspel wordt opgeheven bij een vrije trap. Feyenoord heeft hij meer verdedigers dan Fortuna als aanvallers. Maar ze werken niet op een manier samen waardoor dat effectief gaat zijn. En eigenlijk het grootste probleem tegen Fortuna was eigenlijk die opkomende backs van Fortuna, waar hier ook naar gezocht wordt meteen vanaf de aftrap. En hoe je dat gaat opvangen. In dit geval is het straks Diemers die op rechts vrijkomt. Maar hier werd het iedere keer niet duidelijk van, moet die back er nou heen of niet heen? En hoe gaan dan die centrale verdedigers zich opstellen? En hier zie je nog een keer, die 4 verdedigers totaal niet op een lijn. En dan kan die voorzet gegeven worden en dan kunnen ze doelpunten maken. En dat is een aspect. En dat heeft natuurlijk ook te maken met dat er veel wijzigingen zijn geweest in de verdediging van Feyenoord. Hier heb je nog een moment dat ze weer niet met z'n 4 op een lijn staan. Wat echt nog beter moet bij Feyenoord en zeker ook beter zou moeten tegen Ajax om daar kans te maken op een goed resultaat. Want als je inderdaad op deze manier gaat spelen tegen Ajax en op die manier kan iemand als Tadic in 1-op-1 komen tegen Botteguin, dan heb je ook tegen Ajax gewoon een gigantisch groot probleem.
Nou ja, ondanks deze beelden van de toch wat wankele Feyenoord-defensie, waarin je ziet dat de coördinatie vaak net niet helemaal goed is, verwacht ik dat het beter gaat in de wedstrijd tegen Ajax. Dat heeft eigenlijk alles te maken met dat ze tegen Ajax niet hoeven. Dus tegen Fortuna dan voelt Feyenoord toch de druk van we moeten druk zetten. Dat zag je ook misgaan in die wedstrijd tegen AZ. De hele Kuip gaat erachter staan. Dan willen ze toch gaan jagen, terwijl dat misschien eigenlijk net niet kan. En dan komt het hele elftal uit positie te staan. En tegen Ajax gaat iedereen het normaal vinden dat Feyenoord gewoon met z'n 11 eigenlijk op de eigen helft gaat staan. De ruimtes klein gaan maken. En als die onderlinge ruimtes klein zijn, wordt het ook makkelijker om met elkaar te communiceren en om die organisatie goed neer te zetten. En wat dat betreft gaat natuurlijk wel het wedstrijdverloop heel erg bepalend zijn voor wat er uiteindelijk op dat veld gaat gebeuren. Want Feyenoord kan dit alleen maar doen, en dat zag je natuurlijk terug in die wedstrijd tegen Young Boys, op het moment dat de stand daar ook aanleiding toe geeft. En op het moment dat Feyenoord op een gegeven moment op achterstand gaat komen, dan moeten ze in één keer toch in grote ruimtes gaan spelen. En gaan eigenlijk alle problemen die er spelen bij Feyenoord, bijvoorbeeld ook in de opbouw, want dat is natuurlijk ook iets wat nog niet helemaal lekker loopt, maar tegen Ajax kunnen ze misschien gewoon vanuit de lange bal gaan spelen. En dan wordt dat wat minder een probleem. Op het moment dat Feyenoord door de stand gedwongen gaat zijn om anders te gaan spelen, dan gaan ze in de problemen komen. Maar op het moment dat Feyenoord met een 0-0 stand, of misschien zelfs met een voorsprong naar een succesvolle counter, gewoon met z'n 11 terug gaat zakken, dan gaat het voor Ajax gewoon lastig worden om daar doorheen te komen. En dat heeft alles te maken met de nieuwe samenstelling van het middenveld, waar nog te weinig creatieve spelers staan die echt een creatieve opening kunnen vinden. En dat maakt dat Feyenoord, ondanks dat ze veel zwakker zijn dan Ajax, in deze individuele wedstrijd best een reële kans heeft om toch nog een resultaatje of misschien een nipte nederlaag eruit te slepen. Oké, duidelijk Pieter, dankjewel. Dan gaan we nu tot slot in deze ultieme voorbeschouwing van Voetbal International naar Marco Timmer met het laatste nieuws vanuit Ajax. Hoe is Ajax uit die wedstrijd van woensdag gekomen tegen Chelsea? Ja, ik zag een dag later heel vroeg Erik ten Hag alweer een persconferentie geven over deze wedstrijd, over de klassieker. Dat was meteen na de wedstrijd eigenlijk van Chelsea. 's Ochtends vroeg en hij zag er heel scherp en fit uit. En volgens mij gold dat ook voor zijn spelers. De knop was gelijk om, zoals dat dan heet in voetbaltermen. Nou ja, zo makkelijk als hij het zegt is het waarschijnlijk niet. Hè. Ik bedoel, die wedstrijd was zo intens en zo'n hoog tempo. Met een hele vervelende afloop uiteindelijk. Hè, als je vlak voor tijd de 1-0 tegenkrijgt. Dat zal wel eventjes doorgewerkt hebben, maar ze hebben wel voldoende tijd gehad om naar deze wedstrijd toe te leven. Dus een dag meer zelfs dan Feyenoord, dus ze zullen scherp zijn. Hoe wordt er vanuit Amsterdam gekeken naar Feyenoord? Nou, dat is op dit moment blijft het een hele bijzondere wedstrijd. Het is een gedevalueerde klassieker volgens ons allemaal, omdat Feyenoord is de aanvoerder van het rechte rijtje. Hij staat daar waar het hoort te staan, waar het wil staan, waar het gezien het budget ook moet staan. Het is in alles een gedevalueerde klassieker. Alleen als je weet dat morgen de training open is voor fanatieke aanhang voor Ajax, deels. Die willen nog even de selectie het belang van deze wedstrijd laten weten. Dan gaat het toch weer een hele hete wedstrijd worden. En dat is het altijd tussen Ajax en Feyenoord. Het zal altijd blijven. Dus ondanks dat Feyenoord zich door deze competitie ploetert en zich door Europa worstelt, met alle chaos die erbij hoort, blijft Ajax-Feyenoord de mooiste wedstrijd, denk ik, van Nederland. Je zou zeggen vanuit Ajax perspectief, Feyenoord is nu rijp voor de slacht. Ja, absoluut. Dan kijk je puur naar de cijfers. Kijk je hoe Ajax begonnen is aan het seizoen. Na het vertrek van de mannen wiens naam we eigenlijk niet meer mogen noemen van Erik ten Hag. Matthijs de Ligt, Frenkie de Jong, Lasse Schöne. Ja, Ajax heeft, en Ten Hag moet daar de credits voor hebben, Ajax heeft dus toch snel weer een team van weten te maken. Ten Hag heeft dat goed gedaan. Ja, ze hebben nog niet verloren in de competitie. Ze hebben de afgelopen 19 wedstrijden 1 keer verloren. En dat was tegen Chelsea. Dus zij hebben het echt heel goed gedaan. De nieuwe jongens die eigenlijk tijd moeten hebben om aan te passen aan de Ajax-speelwijze, aan de Ajax-cultuur, aan de Nederlandse taal. Ja, die hebben dat ook goed gedaan en zijn eigenlijk in het elftal gekomen. Nou, dan gaat het elftal nog groeien. En dat is wat nu moet gebeuren. De Feinabstimmung, zoals het dan heet. Dat zal in de komende maanden moet Ajax nog beter gaan voetballen. Terwijl ze het nu eigenlijk al beter doen qua puntenaantal dan de afgelopen 10 jaar. Nou, kijk je naar Feyenoord, dan schrik je je dood. Eigenlijk moet Ajax gewoon dik winnen van dit Feyenoord. Maar ja, nogmaals, het is een klassieker. En er kunnen hele gekke dingen gebeuren. Ik weet nog, vorig jaar verloor Feyenoord van Excelsior en daarvoor van PEC Zwolle. En tussendoor won het met 6-2 van Ajax. Zeg maar. Waar ligt het gevaar voor Ajax? Misschien dat niemand iets van Feyenoord verwacht? Ja, dat is denk ik wel wat je
Ja, dat zeg je goed. Ik denk dat dat juist is wat je schetst. Op dit moment verwacht niemand iets van Feyenoord en dat maakt het ook gevaarlijk. Want ja, nogmaals, het is voetballen en het kan zo ineens kan het er zijn, de vorm van de dag of er gebeurt iets in het veld. Hè? Want wat ik zeg, de emoties die nemen vaak de overhand ook bij spelers. Een rode kaart of een penalty of wat dan ook. En de boel staat in vuur en vlam. Dat maakt deze wedstrijd ook zo leuk en dat maakt hem ook wel lastig te voorspellen. En je krijgt zo'n dom cliché vaak van het is een wedstrijd op zich. Maar normaal gesproken wint Ajax gewoon die wedstrijd. Want de spelers van Ajax hebben natuurlijk ook wel wat recht te zetten na een waanzinnig slechte wedstrijd in Waalwijk. Die ze wel winnen. 2-1, hè? Waar iedereen een telraam uitslag had verwacht. Nou, die kwam niet. Het was geen goede wedstrijd. Ten Hag was ook redelijk geschrokken en die was ook wel boos hè, vanwege de mentaliteit. Afspraken die niet nagekomen werden, organisatie die niet goed stond. Spelers die niet thuis gaven, die misschien al bij hun hoofd bij Chelsea of Feyenoord zaten. Ja, dat zal anders moeten. En de wedstrijd tegen Chelsea, ja, die zal ook nog wel meespelen. Al met al staat Ajax er heel goed voor. Dat had niemand verwacht eigenlijk hè, dit seizoen, dat ze het zo goed zouden doen na het vertrek van de jongens. Maar ja, toch, de afgelopen week met een slechte prestatie op het veld tegen RKC en een verliespartij tegen Chelsea, wat kan, dat is een topclub. Ja, dan moeten ze wel wat rechtzetten en dat zullen ze ook willen. En dan is Feyenoord misschien ook voor Ajax wel het juiste medicijn. Ja, want je kan niet zeggen dat Ajax nou echt lekker in vorm is. Hè? Ook Tadic bijvoorbeeld is al een paar wedstrijden niet de Tadic die we kennen. Hij scoorde wel tegen RKC. Dat is waar. Ja, hij brak de bal open. Ik heb laatst ook gezegd dat de Tadic hoeft niet te scoren en assist te geven om belangrijk te zijn voor dit Ajax. Maar het is wel waar dat hij tegen Chelsea was hij wel een van de spelers die wat onzichtbaarder waren. En dat heeft misschien niet altijd iets te maken met Tadic. Want ook Ziyech was wat onzichtbaar. Donny van der Beek bijvoorbeeld. Maar dat kan ook te maken hebben met de uitvoering van wat Ten Hag van de spelers vraagt. En de uitvoering in zo'n wedstrijd tegen Chelsea, waarin het tempo zo hoog ligt, de intensiteit zo groot is, ja, vergt gewoon een geduld. Weet jij het nog, de laatste keer dat Feyenoord won in de Arena? 2005. K2, hè? Kalou en Kuip, hè? Ja, nogmaals, het kan. Maar ik geef Feyenoord in de huidige staat en in de huidige vorm weinig kans tegen dit Ajax. Hey, nu je toch aan het kijken bent, abonneer je direct op ons heerlijke voetbalkanaal. Bekijk ook de andere video's en voor nog meer expertise, check de link naar VI Pro.